Weet wie jij bent. En als je vindt dat jij een plek nodig hebt op het toneel of voor een camera, dan moet je de zekerheid hebben en de lef en de brutaliteit om in jezelf te geloven. Dus als je naar mij toe loopt en een plek zoekt en daar zegt, ik ben dan je naam, dit ben ik, dan gaat het om dat je lef hebt om helemaal zeker te weten dat jij er mag zijn. Want ik droomde vannacht over een kunstkamp, super vet. Niet te filmen, dit energieke kamp vol pret. Come on! Met my dreams worden zomaar al je dromen waar. Met my dreams leer je zingen, dansen, acteren met elkaar. Je kunt volop. Maar je hebt eigenlijk niet verstaan wat ik net gezegd heb. Dus eigenlijk is jouw vraag wat? Van wat waar heb je het over? Ik heb niet begrepen wat je net zei. Wat? Dat is het. Oh ja, want nu was het een beetje van boos achter, maar ik moet het niet eigenlijk een beetje veranderen. Ja, je hebt geen idee wat ze gezegd heeft. Je bent zo gefocust. Dat heb je toch wel eens dat je gewoon aan het dag erover bent dat iemand tegen je zit te praten. Dat je denkt, oh wat zei je? Op het kunstkamp zijn er dag en nacht 8 kampdocenten en begeleiders aanwezig voor de deelnemers. Daarnaast komen er 3 bekende Nederlanders langs gedurende de week voor een gastworkshop. Hartstikke leuk. Ik vind het een geweldige omgeving. Volgens mij heeft iedereen het hier enorm naar zijn zin. En ik merk dat er is inderdaad veel begeleiding bij. Dat vind ik ook een goed teken. Er zijn veel blije en vrolijke kinderen erbij. Dat is ook een heel goed teken. En er wordt echt eigenlijk wel heel erg leuk geïmproviseerd. Dat is een hele fijne leeftijd, vind ik eigenlijk, voor jonge acteurs in de dop. Want die hebben nog heel veel fantasie. En daar heb ik lekker mee kunnen spelen. Dus ik heb een leuke middag gehad. Dank jullie wel. Nog iemand voelen? Ja! Nou, zo vertel dan gewoon jullie afgaan als jullie blijven liggen. Oh, ik word echt zoet. Ik voel me helemaal rustig en ik dacht van, nee, weet je wat ik zeg? Ik kom uit België. Ik ben Coco Christiansen en ik woon nu in Hanoi. En waar ligt Hanoi? Dat ligt in Vietnam. Op het kunstkamp zijn voornamelijk Nederlandse deelnemers te vinden. Maar er zijn ieder jaar ook heel veel kinderen die uit het buitenland komen voor het kunstkamp. Denk bijvoorbeeld aan België. Maar er zijn ook heel veel kinderen die met hun ouders in het buitenland wonen omdat hun ouders daar werken. Die kinderen komen in de zomer naar Nederland en dan komen zij gezellig een week bij ons op kamp. En soms komen er zelfs kinderen speciaal uit het buitenland om naar het kunstkamp te komen. Ik kom elke zomer naar Nederland en soms kom ik dan ook naar het kamp. Ik ben er 1 keer geweest en daarna vond ik het dus weer echt gewoon heel erg gezellig. En ik vind het bos en de locatie echt heel mooi. En ja, ik kom er gewoon elk jaar weer naartoe omdat ik dan de docenten weer ken. En ja, alles is gewoon ja, een beetje thuis. Ik kom uit Amerika. Ik woon in L.A. Wanneer ik in Nederland ben, ik wil op kamp, omdat ik heb een vriendin die hier woont en we vinden het leuk om samen iets te doen en dit jaar vonden het leuk om naar kamp te gaan. Er is niet zoveel verschil tussen acteren en zingen, om te leren hoe te acteren en zingen hier of in Amerika. Ik woon op Bonaire, dat is in het Caribische deel van Nederland. Ik kwam eigenlijk voor een familie, maar ik zag dat er een acteerkamp was. Dus ik dacht, leuk. Ik wil heel graag actrice worden, dus ik dacht, dit is mijn kans. Ik woon in Spanje. Ik ben speciaal voor het kamp naar Nederland gekomen deze zomer, want het leek me ontzettend gaaf. Ik hou heel erg van acteren en daarom ben ik hierheen gekomen. Dus ik, tot nu toe is het wel de moeite waard. Eerst niet dan? Nou ja, georganiseerd door Abel, dan weet je maar nooit. Maar gelukkig komt Bravo.
Ik vond het ontzettend leuk om te doen. Er zitten ontzettend leuke leerlingen op dit kamp, merk ik. Iedereen is heel erg geïnteresseerd en wil heel graag leren. Natuurlijk, het zijn wel kinderen, dus je moet af en toe wel eventjes de aandacht erbij houden. Maar het was ontzettend leuk om te doen en iedereen heeft heel erg zijn best gedaan. Dat is helemaal top. Yeah! Op de tweede kampdag gaat al om 8:00 ochtends de wekker. Zodat we om 8:30 met z'n allen kunnen beginnen aan de ochtendgymnastiek. En gaan we met z'n allen gezellig uitgebreid ontbijten en dan begint om 9:30 eerste les. 'S Ochtends heb je 2 verschillende lessen en daarna is het lunchtijd. Na de lunch volg je weer verschillende lessen bij andere docenten en misschien komt er dan ook wel een bekende Nederlander langs voor een gastworkshop. Na de middag heb je natuurlijk het avondeten waar we uitgebreid met z'n allen gaan eten en dan volgt het avondprogramma. Meestal heb je nog een les en daarna werken we aan de eindpresentatie voor de voorstelling op vrijdag. Maar op maandag staat de avond in het teken van auditie doen. Super spannend, want je doet auditie voor alle docenten. Maar we helpen je juist heel graag met positieve feedback, zodat het in de toekomst veel makkelijker is om auditie te doen. Als ik het doe, dan krijg ik een milkshake.